Gisteren waren het 15.000 liefhebbers die de Zuid-Limburgse heuvels bedwongen. Vandaag was het de beurt aan de profs in de Amstel Gold Race. Een verrassende winnares bij de dames en de grote favoriet bij de mannen, die maakte die rol ook waar. We gaan naar verslaggever Maurice Jessen, beide meten in Berg en Terblijt. Ja Maurice, laten we eens beginnen met de dames vandaag. Ik denk een iets ander koersverloop dan je wellicht van tevoren zelf had bedacht. Ja, en ik denk ook dat de grote namen dat dachten. Marianne Vos, Nieuwia Doma, Demi Vollering, Lorena Wiebes, die zelfs gewoon halverwege afstapte. En toen bidons ging aangeven en ploeggenoten, die hadden het echt helemaal anders bedacht hier. En ze hadden eigenlijk geen rekening gehouden met een 23 jaar Spaans talent. Paula Blasi, die ging er tussenuit, weliswaar nog in de achtervolging, Nieuwia Doma en Demi Vollering. Maar zij kwamen te laat hier aan de finish. Want die Spaanse was al binnen en stak de armen in de lucht met haar eerste grote overwinning. Belangrijk moment uit de wedstrijd. 40 kilometer voor het einde. Lorena Wiebes heeft het moeilijk op de Kouberg en gaat eraf. Dat gold ook voor Marianne Vos. En dat komt omdat het hard gaat aan de voorkant van het peloton. Dit is 25 kilometer voor de streep. Nienke Vinken van SD Works en de Spaanse Paula Blasi gaan op avontuur. En die vinden tijdens de voorlaatste beklimming van de Kouberg genoeg. Vinken moet passen en de Spaanse gaat er alleen vandoor en komt ook alleen in Vilt aan. Een verrassende winnares in de vrouweneditie van deze Amstel Gold Race. En ze krijgt alle credits van routinier Marianne Vos. Was eraf gereden samen met haar. Dus op een of andere manier heeft zij nog weer goede benen gevonden, denk ik. Maar die kon ik niet meer vinden. Dus ja, knappe overwinning. Ja, een stunt bij de dames mag je wel zeggen. Hoe pakte dat bij de heren uit vandaag? Nou, de grote favoriet, hè? Iedereen noemde hem al de afgelopen dagen. Remco Evenepoel. Ja, wat is het toch een klasbak, hè? Want hij zegt het, hij noemt het, hij is in vorm en wist hier vandaag ook te winnen. Het was een hele spannende strijd. Namelijk samen met de winnaar Skjelmos, de winnaar van vorig jaar, bleef hij over. En vorig jaar legde die Skjelmos hem hier op de streep erop. Maar Evenepoel was gewaarschuwd en liet zich niet voor de tweede keer hier verslaan. Evenepoel die een hele mooie overwinning hier pakte. Waarbij natuurlijk ook Leo van Vliet blij is dat bij de allerlaatste editie die prachtige naam van Evenepoel hier op de erenlijst komt te staan. Een valpartij op een onverwacht moment bij het binnenrijden van ijs met Jorgensen namens Visma Leasebike als voornaamste slachtoffer zorgt voor een schifting in de groep met achtervolgers. Skjelmose, Evenepoel en Grégoire zijn de drie mannen die doorfietsen en zij zijn op jacht naar deze man uit Italië, Marco Frigo. Ze krijgen hem te pakken bij de Fromberg en dan gaat het viertal verder op weg naar Valkenburg, op weg naar Vilt. En op de Keutenberg moet de Italiaan lossen en gaan de drie verder. De nummers 1 en 3 van vorig jaar, Skjelmose en Evenepoel, opnieuw in de finale. De outsider, Grégoire, heeft het moeilijk bij de voorlaatste beklimming van de Kouberg. Skjelmose en Evenepoel blijven met z'n tweeën over. De Belg zet aan op 200 meter voor de streep en gaat met overmacht de 60e editie van de Amstel Gold Race winnen. Vorig jaar derde, nu eerste. En daarmee een fraai afscheidscadeau voor koersdirecteur Leo van Vliet. Ja Maurice, dat waren de winnaars, maar daar gaat het niet alleen om. Hè? Het is ook een jaarlijks uitje voor de Nederlandse wielerfan. Hè? Ja, zeker. Die willen natuurlijk langs de kant staan. En ook de jeugd begint toch wel Amstel Gold Race een beetje te omarmen. Zo zijn er twee Limburgse jongens die samen Kids van de Koers heten. Die maken allerlei leuke filmpjes en leuke acties. En dit keer hadden ze zich bedacht dat ze een mooie fanzone op de Vrakelberg gingen doen. En er was ook nog eens een prijs aangebonden voor de renner die als eerste bij die beklimming boven kwam. Hier gaat dus de koers losbarsten op de Vrakelberg. We hebben namelijk een challenge bedacht. Wie hier als eerste boven komt, die krijgt een mooi Kids van de Koers shirtje van ons. Weten de renners dat ook? Zeker, we hebben net bij de start hebben we iedereen gevraagd en ze zullen zeker proberen om hier als eerste boven te komen. Denk je dat ze echt ervoor gaan rijden? Nou ja, ik hoop het in ieder geval wel. Of ik het zeker weet, dat kan ik natuurlijk nooit zeggen. Oh, er is wat te verdienen. Jazeker, het Kids van de Koers bergtrui shirtje. Dus wie is het geworden? Volgens mij is het een Italiaan, Frigo van
en cycling. Nou, dat betekent dus dat jullie dadelijk iets moeten gaan uitreiken. Zeker, ik ben benieuwd of we hem nog weten te vinden onder alle mensen dadelijk in Valkenburg. Echte wielerliefhebbers daar op de Vrakenberg. En de jongens zijn natuurlijk tevreden. Ze zijn nu hier op zoek naar die Italianen om het betrui te gaan uitreiken. Sjoerd Duinkaerts, mijn collega, die was vandaag ook op pad. En die ging ook naar de koers kijken. En liep in Elslo zomaar tegen een Engelsman aan. De Amstel Gold Race bij goed weer. Daar kan geen dure promotiecampagne voor Limburg aan tippen. De plaatjes van de Maasberg in Elslo bijvoorbeeld, die zijn prachtig. Dat zien 2- en 4-voeters, locals en bezoekers van iets verder weg. I'd never even heard of it, so it's a real surprise being here because it's such a beautiful little town. So I've really enjoyed my time here. Dat kan ook niet anders met een B&B die direct aan het parcours ligt. Een toevalstreffer voor deze wielerfan uit het Engelse Chichester. I've had sunshine like today and we had rain yesterday. I think there's something that's really special, like you say, when you hear the swell of that noise coming through. You see the caravan come through, and you see the riders and just the incredible performance that they put in. De wielerliefhebbers gaan hier naar huis, maar die hoeven niet lang te wachten, die Limburgse wielerliefhebbers. Want de komende week is er nog genoeg koers te zien en misschien ook te kijken en naartoe gaan. Bijvoorbeeld naar Hoei, naar de Waalse Pijl, woensdag en natuurlijk zondag Luik-Bastenaken-Luik. Dus de wielerfans hier in Limburg, die kunnen nog volop genieten van het wielrennen. Louis Jesse vanuit Bergen de Blijt, dankjewel.